In de nieuwe steden van de middeleeuwen weten de burgers heel goed hoe ze de boel bij elkaar moeten houden. Ze richten gezelligheidsverenigingen op. Bijvoorbeeld clubs die zich bezighouden met poëzie. Die burgers noemen we rederijkers en hun clubs heten kamers. Rederijkers spraken af om één keer per maand allemaal een gedicht te schrijven over een opgegeven onderwerp. Het gedicht, dat aan strenge regels moest voldoen en vaak uiterst kunstig was gemaakt, moest worden opgedragen aan de prins van het gezelschap, een soort voorzitter. En wie zich niet aan de regels hield, moest een boete betalen. Dit lijkt misschien een formule voor vrijblijvende spielerij, maar de rederijkers schrokken er niet voor terug om heftige thema's bij de kop te pakken. Antonus de Rover was een vooraanstaand lid van de Brugse Rederijkerskamer. Hij schreef een gedicht over Molle Gijs die iedereen op zijn feest uitnodigt. Dat klinkt gezellig totdat je je realiseert dat het hier letterlijk gaat om het feest van de mollen. En om er te komen moet je dus onder de groene zoden. Hoort, gij goede lieden algemene, edele onedele armen en de rijken, gij zijt ontboden groot en de kleine te trekken in een ander wijken. Hij is uitgezonden, miet zijn der pijken, des opperste prinsen messagier, maakt u gereed, alle gelijke, gij en meugt niet langer blijven hier. Al in dat landschap van de mollen moet hij trekken zonder waan. Al wilde hij daartegen strijden of grollen, ten mag u niet helpen te spaan. Als de bode komt, het is gedaan. Hoe jong, hoe schone, hoe vroom, hoe wijs. Als de opperste gebied, zo moet gij gaan trekken in het land van Mollegijs. Gij machtige poorters en de bourgooys, gij rijke pachters en de rentenieren, al zijn uw zolders vol korens, vol hooys, uw kisten vol gelds en de uw fortieren, gij rijke kooplieden en de drapenieren, al zijn uw kisten vol meersen, vol wollen, gij zult ook moeten trekken, logieren in dat landschap van de mollen. De middeleeuwen lopen ten einde. En het leven op aarde staat als altijd in het teken van het leven na de dood. Ook al is het nog zo gezellig, zelfs in de rederijkerskamers geldt de oude wijsheid: memento mori, bedenk dat gij moet sterven.